Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autoservice Geins, Wasserie de Orchidee, Vleeshouwers Financieel Advies, Crevo Ramen en Deuren, Hanze Dranken, Grand Café De Pauw en Autoschade Peter Brouwers. Beste kijkers, er is heel veel gebeurd de afgelopen jaar in Limburg. Er is één liedje wat overal de kop opstook. Het is bij ons collega's geweest op Berlijn, het is overal terecht geweest, het is ook al op TV11 geweest. Toen kon het zien op Facebook. Het waren een liedje wat eigenlijk iedere Limburger kent. En ik vind, ze zeggen het hoort niet toe in de vastelavond, maar ik vind dus juist dat het toe hoort in de vastelavond, want een beetje protest in de vastelavond moet er zijn. Hier is terug Henk Jan Bilman. Hij kom er even omhoog, kom maar. Wordt de wereld ik nog kom, nooit zo eind metamorfose, SBOSsie in remuut. Schoon gelegen aan de roer, slechts gescheiden door een moer. Aan de ene kant de stad, vol met shoppende Chinezen die op zoek zijn naar de schat. In het outlet van de stad, ook de Russen zien die toes, en andere valk hield ze hoes. En Doriet en Jos van Rijen zien de dikke BMW over de kaden in de stad. Via het veld, het hazenpad, spullen vonnis door de play, de bus genijden de VVD. Voor een kroket of frikandel, dan is de keuze snel gemaakt. Dan geef ze niet naar Pietje Friet, maar we willen authentiek. Wie Mia frietje met automatiek voor de kroket. Big City, Big City, Big City, I mean so pretty. Soms dan dingen gaan de die, de bocht, de peuter en barak, het Zwartboekplein, de kale kak. Pietje Moors, het is gedaan, u kent nu naar de kade gaan. Van der Zwant is tijd te pakken, eine poling uit de Maas. Politiek gezien niet chic, maar de bestelling is uniek. Goed jasmijn, de rotte vis, wie de Limburger in de bus. Loop ik op het Münsterplein, langs Kupers en Fontijn. Ben ik op zoek naar de VND, maar dan breng ik mich de nek. Beloftes van het BMW, nou nu schiet mich hier maar lek. En de stad het langzaam leeg, donder schien het niet te snappen. Dat de burger in de stad steeds nog log moet blijven happen. Maar met de kun over de gruin lopen ze hier de city run. Big City, kom op. Big City, Big City, I mean so pretty. Boogie Night gaat volop dreef, sinds ze komen en weer gewoon. Eindelijk is het zomerfeest, maar ook de bewoners die er staan brengen twijfel in dit bestaan. Op de kaden is het schoon, ja daar is het nu te doen. Maar wie lang duurt dit nog, dit gemeentelijk bedrog? Brunke is weer volle bak, gemixt met ooie kaaien kak. Amstel Club 2.0, Bacchus Club is flauwekul. Hoe de dames pilsjes stappen en de man kan ontsnappen. Ondanks lei is opgerukt, komt de stemming wel weer terug. Op de zonnig wil ze droeg, komt ze 3 uur niet verhoed. Ene kan maar op de grond, blijven ze in de file staan. Of de tunnel wordt verboed, komt ze hun echt nooit meer uit. Big City, Big City, Big City, I mean so pretty. Big City, Big City, Big City, I mean so pretty. Big City, Big City, Big City, I mean so pretty. Big City, Big City, Big City, I mean so pretty. Henk Jan Bilman! Ho, ho, ho. En het zo, dit liedje mocht niet eigenlijk niet ontbreken, vond je, Jimmy? Nee, vind ik kwam Kijk, het is een beetje de waarheid over Remunje. Werd iedereen een beetje op de kek gepakt. En ik vind ook dat het zo moet. Dat is gewoon, hè. Posterholt. Gewoon Ja,
Ik weet niet, als Geel is het geweest, of als het door een in de filmpje net gestuurd, of... in ieder geval de prins van Postel tijdens die. Dat is die. Oh, Dus dat heb ik al du bent niet al geweest? Nee, ik ben het toch geweest. Ja, ik misschien nog niet. Ja, daarom toch niks zeg. Dus kijken of er één startje komt van de film en dan zien we de vastelovensvereniging van Postrold. Vasteloven samen van Oedet Biemusseriek in Postort voorzien op zoek naar de nieuwe vuurganger van de Biemussen. En hoe kun je hem beter vinden als midden in de veld, Jurgens. Met grote schreden. Vasteloven samen, jongen. samen. Kom binnen. Kom binnen. Zeer goed. Goedenavond. Vasteloven samen. Vasteloven samen. Goedenavond. Alvast proficiat. Dankjewel, dankjewel. Stel ik heel even voor in de kiekers van TV 11. Goedenavond, ik ben Mark van Helden. Woonachtig in Postort. Samen met mijn vriendin, mevrouw Loes. En ja, we hebben nu een vuurganger van de Biemussen. En wanneer hoorden ze dat? Juni. In juni. En hebben ze nog wat overleggen met die vrouw? Uiteraard. Moet altijd overleggen. Hè? Alles gaat goed overleg. Dus het was een familieberaad? Het was familieberaad. Maar we zijn er goed in goed gekomen en ik heb hartstikke goed. En wat doe je in het dagelijks leven? Dagelijks leven werk ik bij Mercedes in het woord. Dus ik ga elke zoet voor mensen. En voor dat een beetje bij te haaien. Dus ja. En dan is dadelijk in de vasteloven door een leven als prins... Prins Mark ten eerste. Prins Mark de eerste, beter kind dan niet. Ja. De jeugdprins is er ook al Ja, zitten nu. dat kan gelijk mee doen, hè. Ja, in de opleiding. Daar gaat in de opleiding mee doen, ja. Als je dan hebt ze die al hier of zien ze dan? Nee, die zitten bij de café. En ik zie op de achtergrond allemaal fans. Allemaal familie, ja. Je moet oog erop, hè. Hoe is Every eigenlijk ergens? Een Postort. Ja, maar wow in Post. Op een boomstraat. Ja, dat was toch moeilijk te vinden niet? Ja, dat ligt vrij afgelegen, maar dat is alleen maar fijn zo. Ja, dat vind je zelf ook. Heb je ook een spreuk? Ik heb een spreuk. Postort laten gelden, met eerst vastelovens helden. Ja, zeg het. We hebben een hondje. Dus een prinselijk hondje. Ja, zeker. Ja. Ja, dat doen ze als ze wel heel blij met zijn, met hem als prins. Hè? Ja, de prins, dat hebben ze niet elke dag. Ja, nou, vandaag heb ik hem een jaar lang elke dag. Ja, en gelukkig geen rode baard. Nee. Ik vind zich een hele schone vasteloven. Ja, bedankt. Goed. Ik heb hartstikke goed. Dankjewel. Hè. Dankjewel. Ja, we staan op die achterdeur klaar. Verzinnen samelen en verzamelen. We vertrekken nu naar de uitroeping van de nieuwe vuurganger van de Biemussen. Of in het bak. Wow. Hey, dat is mooi. Eindelijk aangeland en de police van de Biemussen in Postort. Hier gaan we even wachten op de uitroeping van de nieuwe vuurganger van de Biemussen. Wat een druk. Och. Even de boekenaaien. Och, dat dan nog. Kijk, hier kom ik nog niet eens door. Maar. Wat steekt mij toch dan, Glorie, zeg. Wat is dit dan niet allemaal? Wim bestig? Batman. En dik? Spider-Man. Hulk. De Iron Man. En dik? Helemaal rooi. Rooi is ook hier, zeg. Volgens mij zijn dat de adjudanten. Of is dat de prins, denk ik? Zou kunnen. Ik zal het niet weten. Roy, was ik prins? Echt niet. Nee? Helaas niet. Oh. We hadden gedacht dat het druk waren. We hadden niet gedacht dat het zo achterlijk druk waren. We nog een beetje ophouden. Een stripverhaal, de comic van 2019. De nieuwe Prins in Postort. Gepresenteerd door de Bush Comic Corporation.
En dat veld gaat in de brievenbus. En een slag zeg ik tegen nu normaal. Ik was dat nog wel met de koffie van Eerlijn valt niet. Gewoon, uit de hang. Goed, wat is gebeurd? Nou, ik heb bos op de deur, man. Zo, ik heb nog wat gegrol op de man. Op het jaba. Ja, oh, niks. De stoel werden er nog uit, en had ze het hier. Ja, dat zullen de mensen aan het denken. Wat gaan we hier doen? Ik heb hem al gezien, Tom, de zuster zelf op TV 11. Dat is toch ook een kwaliteitszender, dat moeten we ook even gezien hebben. Ja, ik zit me daar op mijn gemaakte te kijken en ik geef die deur wel. Ik heb nog niet te gooien, die kling in de hang. Dus kom ik veel van die flubbersen op de stoep. Het bleek dat die allemaal aanspraak menen te maken op de receptor. En de echte vastelovenshelden in Poster, die heeft maar één superheldenpak. En die man, daar steun je niet tussen. Die komt door die deur naar binnen. Laten we eens gaan. Look at the best. Van harte welkom in het Vasteloverscafé van TV11. Ik ben heel erg blij dat je hier bent. Dankjewel Ton, fijn dat je me goed genuttigd hebt. En wie hebt ze dit gevonden, de uitroping, wat een vrij drukke aangelegenheid? Fantastisch, het was inderdaad een opgave van Polonaise lopen daar, maar voor hebben dat gaat Sjoens van weten te maken. Ja, want in Postert moeten toch maar eens langzaam die gemeente aankallen. Want die zijn alle cafés dicht aan het maken, dan moeten ze maar een zaal opmaken. Want Ja, die dat vind ik niet ook, weten ja. wie je moet. Dat was afgeleid vol dus. Ja, Alleen maar goed. Ja, ik heb nog een paar bussen de Amerikaanse oprieden, die kost de buurt niet binnen. Dat is wel jammer. Dus we maken daar een oproep naar de gemeente toe en dan komt dat wel goed. Voor meer cafés. Well, ik zie het ook allemaal alleen maar gereuien en Postert. En het moet er toch wel schoon zijn om door Prinsen weer. En dan zeg ik veer van die supersterren dan even. Ja, dat is fantastisch. Een lang gekoesterde ruim, dat wordt nu een hele goed komen. En die vrouw vond je het ook fijn om erbij te zijn? Die had je niet anders gewild. Kijk. Oh, dus zei tegen de gezegd zo, er moest wel Prins weer bij de wietmussen. Dat waren we van tevoren, hij werd al lang goed gekald. Ja, het is eigenlijk ook, laten we eerlijk zijn, het is een hele eer bij de biemussen. Heb je het bijzonders doen dit jaar? Ja, we hebben uiteraard weer als voorgaande op ons showreceptie hebben we weer een bondje avond. 15 februari komen allerhande artiesten. Dat is altijd een geweldige avond voor mij te maken. En zeker nu dat het onze bondje avond is. Ja, tuurlijk. En zeker nu, omdat de voorgangerbus samen met die prinses. Daarom moeten ze alleen al naar Postert komen naar de bondje. Juist, dus ik zou zeggen, kom allemaal de 15e. En niet voor de artiesten. Hè? Want als het per se moet, dat hebben ze gezien bij Koerbertus, die zingen zelf, die hoeven geen artiesten. We maken er samen een feestje van. Zo is dat. Och ja, dat is ook een spreukdag, hè? Ik heb een spreuk. En dat is, Postert laten gelden, met deze vastelovenshelden. Ik zal die maar niet verder uitdagen. Ik vind het geweldig dat ze hier was. Ik doe er maar één keer. Ton, in Postert hebben ze daar de herhaling voor. De herhaling? Oh ja, ik wil al zeggen, dan ik werd er wel schaars één keer. Ik heb er wel dukker gedaan in mijn leven. Maar ja, daar wil ik het verder niet over hebben. Dat zou we even zwiegen. Ik wens zich in een hele schone tijd, een heel schoon jaar. Fijn, en een hele schone vastelovend. Ik heb helemaal goed. Dankjewel dat je was.
Ja, Jimmy, dus juist wat een kleurrijke gezelschappen allemaal. Als er nog is dat ze in Remunje meer dan, ik dacht 13 of 14 erkende verenigingen had. Misschien zijn er zelfs nog wel meer geworden inmiddels. Over die vereniging waar we het nu over gaan hebben, dat is een heel slim iets. Ja, want we is het volgende keer niet meer in Remunje. Dan gaat het even naar Stevens Weert, daar wonen Angerlui. Stevens Weert is natuurlijk... Schoon hè, zo'n stadje. Heel schoon, zo'n stadje. En weet je wat er bijzonder aan was? Vertel het. Ik mailde ermee, ik zei, ja, ik zou een keer willen komen, ik wil een keer de prins interviewen. Ja, dat moest toen niet bieden, dat is veel te gevaarlijk. Ik denk, wat is dat dan? Veel te gevaarlijk. Dat geluistert toch niet om bij de prins te komen, dat is heel gevaarlijk. Dus laten we maar gewoon naar vuren toe halen. Dan horen voor wie gevaarlijk het eigenlijk was. Oké, goed, dan ben ik eens raas een minuut. Vasteloven samen, zal ik zeggen. Wat was er zo gevaarlijk eigenlijk dat je niet erbij mocht zijn? Nou, zo gevaarlijk ben ik niet. Ja, zoals je al horen, het Limburgse taal die versta ik zeer goed. Alleen het uitspreken is wat minder. Dat zult ik wel aan de spreukmelden zien, horen. En voor de rest ben ik een rustige, lollige, brave man. Ik draag mijn naam ook goed achter, dus fijne man. Dus ik mag hem zelf invullen. En wie is zo'n uitroping, wie is die te werk gegaan? Wie ging nou, dat ging zeer goed. Fantastisch zelfs. Ze benaderen je. Het maakt niet uit of je een Limburger bent, of een de Belg of een Duitser of wat dan ook. Ik ben bij de liefhebbers ben je altijd welkom. En zo ben ik er een beetje ingegroeid. Nu 5e seizoen. Door een vriend van me die 5 jaar geleden prins is geweest. Die is dit jaar ook 1 keer 11 jaar jubilaris, dus Roger Meiboom. En die benaderde mij, als ik prins wil, word jij auto-adjudant. Dat is altijd met een geintje begonnen. En toen het zover was, stond hij voor de deur en ik keek hem aan. En toen was gelijk van, nee ja, ja wel. Ik heb dat jaar doorgebracht. Ik ben zelf een heel erg carnavalsvierder. En als je A zegt, moet je ook B zeggen. En toen kreeg ik van deze jongens de vraag van, wil je bij de vereniging blijven? Ja, dat was mijn 1 optie. Ja, heel simpel. Ja, ik denk dat ze een betere keuze hadden kunnen maken, maar de liefhebbers staan nooit van verrassing. Want enkele jaren geleden ben ik daar terechtgekomen bij de liefhebbers een keer en toen hadden ze zo gehad wie een duo-optocht bedacht. Mochten maar met 2 man meedoen, mochten maar met 2 man in de optocht lopen. Nou, ik vond dat zo uniek en ik vind het nog steeds uniek. En het gruit en het gruitbaar. Het is eigenlijk zo, 2 man kunnen ze makkelijker bijeen dan 10. Ja, dat is helemaal waar. Dat is dit jaar weer zo. Dat is op 18 januari. Voorheen hadden we altijd een thema eraan gekoppeld. Dat was van, maakt niet uit wat. Maar nu is het echt een losse thema. Dus je mag zelf bedenken wat je wilt. Het is een optocht die zeer goed bezien wordt. Ik heb het jullie gezien, jullie waren er zelf bij. En ja, het heeft wel veel losgemaakt. Stevens Weert dat ze toch zeggen van, dat moeten we vaker gaan doen. En eerst was het eigenlijk de eerste zaterdag na de vaste avond, dus de 11e en 11e. En nu hebben we hem dus verplaatst naar de 18 januari toe eigenlijk. Fijn, dan gaan we dat de 18 januari wel links en rechts zien. Dat is even beslist druk. En staat er verder nog iets op het programma? Oh, dat ben ik al Nederlands. Ik al steeds verder nog het programma. Nee, gewoon Limburg blijven kallen. Ik versta je zeer goed. Niet doen, want dat klinkt het helemaal niet meer. Ja, voor de rest hebben we nog de receptie. Die is op 16 februari. En die is altijd zeer druk bezorgd. Die begint 's middags om 1:30 tot 9 uur, 9:30. Dan gaat de laatste deur uit. Is dat gezellige café er nog altijd? Was er een euro gaat drinken? Ja, dat is helaas. Helaas, die is dicht. Het vrouwtje is inderdaad op leeftijd. En ja, dan heb ik toch, toen ik daar was, toen kostte het nog €1. En dat, maar ondertussen is dan kun je het vlotter weer drinken dingen. Ja, maar ondertussen is er 50 cent opgeslagen. Dus dat viel 1,50, dus valt wel mee. Ik denk dat de bovendien verbouwd moest worden, maar tot daar aan toe. Maar ja, die is er helaas niet meer, dus die is gesloten. En du gaat door het dagelijks leven, S? Wat is eigenlijk? Ik werk bij de grootste drankhandel van Nederland. Ik mag dus geen namen noemen, heb begrepen, maar ja, jij had net over het eten.
Ik zou zeggen, loop een keer binnen bij ons. Ik hoef geen, ik mag zeggen. Ja, zeker. Ja, zeker. Maar zeker als het Ik werk bij Hanse Drank in de Ninnen. Och, dat is in de buren. Dat is in de buren, ja. Och, dat ging ik woord. En dan werk ik als expeditiemedewerker inkomende goederen. En dan doe ik alles, heftruckrijden, controleren en alles. En dan werk ik nu bijna 13,5 jaar nu. Ja, dan moeten we even een oproep doen naar Ger en naar Jos. Ja. We gaan dus om 5:30 koken. Ja. En dan moet Ger en Jos maar drank aan dicht metgeven. Dan mogen ze toen met de heftruck komen met de drank. En dan krijgen we ook het in de kas. Nou ja, hij mag er ook komen. Ik heb genoeg bij je hebt, anders kan hij alsnog komen. Dus dat is voor Ger geen probleem. Dag en nacht bereikbaar. Kijk, we zullen met Ger wel eens gaan kallen, want dit kind dan niet maken. Ja, als je met Ger begint te kallen, dan ben je nog niet klaar. Nee, ja. Nee. Dat woont ergens in België, dacht ik. Hè? Nog wel. Ja. Jimmy weet misschien waar hij woont, richting Maaseik in ieder geval. Dus, maar nee, vraag je nog vast een Jos, dat gaat over het beer en over de wien. Ja, maar Jos gaat over de inkopen, hè? Ja, dat weet ik. Dan weet er ook wat de verkoop. Weet je waar je begint dan? Ja, maar dus de inkoop hebben we voor niet. Ja, maar dat is een zakenman, hè? Dat is echt een zakenman, hè? Maar mag niks doen. Maar Jos kan ook goed eten trouwens. Ja? Ja, heb ik gehoord. Ja, hij is goed genuttigd op gehaktbulkjes en carbonara, maar dat steekt tegenover dat de 50 vaten bier. Nou, hij komt elke ochtend om 7:30 komt bij me langs. Ik zal het hem zeggen. Hij is er niet vies van. Door. Hij is van harte goed genuttigd. Ik heb zo een spreuk. Jazeker. En dan komt hij. Hij is op zijn Limburgs, maar dat zal wel niet helemaal klinken. Al is mijn Limburgs niet zo goed, de vastenavond zit in de bloot. Wie zag ze dat allemaal? Ja, 1 keer. Al is mijn Limburg niet zo goed, de vastenavond zit in de bloot. Kijk, hij heeft het toch 2 keer gedaan. Bloot. Ik vond de tweede keer beter. Ja, al is mijn Limburg niet zo goed, de vastenavond zit in de bloot. Kijk, en dat doe je 3 keer. En dan zijn we als meestal kracht eraan, samen eten drinken, dat is mijn prinsenplaat. Dus, bij deze. Schone vastelovend, zal ik zeggen. Bedankt dat het was. Oké, dankjewel. Schone vastelovend. Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autoservice Geins, Wasserie de Orchidee, Vleeshouwers Financieel Advies, Crevo Ramen en Deuren, Hanse Dranken, Grand Café de Pauw en Autoschade Peter Brouwers.